Dat kan toch niet? Te laat. En zij die daar staat. Zij die niet weet hoe ik eruit zie, wie ik ben. Dat ik er niet ben. En zij wel. Ik zou haar ruiken als de hond die ik was. Ze was gekomen. Echt. In het echt. Ze wachtte. Op mij. En ze sms'te. Waarschijnlijk naar mij. Mij die ze niet kent, niet herkent. Ik die hier ben. Zonder gsm. En dan is alles snel gegaan, zoals de mensen zeggen. Maar alles gaat altijd te snel voor mij. Ze ging weg. Want ik was er niet. De man die ze niet ziet. Maar wat mijn hoofd niet kon, konden mijn benen wel. Dat ons komt oppikken op een paraplaneet. Alles is durven. Toch doen wat je niet kunt doen. De geur was genoeg. De geur van een seizoen dat nog moest worden uitgevonden. In een continent dat nog moest worden ontdekt, maar dat ik al van kilometers buiten de kust kon ruiken. Met haar perfecte nek naar mij toe zat ze een landschap te dromen. En ik beelde mij in hoe ik mijn lippen hier zou neerplanten als een vlag. De vlag van
mijn bevrijding. Zo gewoon hier zitten in de warmte van haar lijf, heel, heel even plotseling perfect. Hij stopt op de schoenen. Ça va? Dan moest er iets komen. Gewoon iets zeggen. Maar niks is alles wat ik zeg. Ik kan alleen maar weg. En zij ging weg. Gewoon weg. En ik moest ook maar gewoon weg.